is dat een heel woord opgewerkt. Geloof en beleid. Dat die oude en nieuwe testament, het woord van God, het volkomen leven van samenkomt. Zoals het ook in de lijfschrift van de gemeente kerk uitgedrukt wordt. En in de kerk hier geleerd. De voornemens. Door de genade van God in de liefde, tot het einde van jullie leven standvastig te volhouden. Die verbondsgemeenschap met God te onderhouden. Hoop van haar liefde. En in gehoorzaamheid aan zijn woord te doen. Van de wereld en zijn heerlijkheid af te zien. Jullie leven en zaligheid buiten jezelf en de Christus te zoeken. En zo die belijdenis. Tot vreselijke leven te bevestigen. Laatstens, geloof je mij. Zodat alle gemeenschap met de kerk van Christus nou willen ontsluiten. Om als een levende lidmaker van zijn kerk de bedieningen van de woorden en sacramenten ijverig te zoeken. We gaan dus gewillig en met vreugde tot nut en zaligheid van de andere leden en opbouw van de koninkrijk van God aan te brengen. En natuurlijk wel aan de christelijke vermaning en terug zal ontwijken als jullie in leer of leven kunnen staan. In de Bijbel van de Stuk van God. Ik was zeggen, dat ik was zeggen. Is dat een kende, maar ja, de wereld. Dat was. Waar je hier openlijk je geloof te leiden. En God zijn verbond belooft is. Wat er hier in de dood beschreeuwd is. Aanvaard. Let op je op. En hierin te behouden. In de naam van onze Heer Jezus Christus. Heer onze hartelijk welkom. In volle gemeenschap. Met het volk van God. Mag u God zelf van alle genade, waarop het tot eeuwige Heer Christus Jezus gedoe heeft, nadat onze korte tijd geleid, je volmaken, bevestigen, versterken en grondvesten. Gewoon de heerlijkheid, kracht tot in alle eeuwigheid. Dus de zusters als we samen toezingen, Psalm 89, vers 6 en 7. Zingen we staande, Psalm 89, vers 6 en 7.
van de Heer volgt, dat God ons opvoeding nog met gewoon gebreken gebeurt, wil zien, is toch genade van God. En dan wil ons God nodig zijn, genade en geest. En ook als jullie nou zo verder zullen op eigen voeten moet staan en verder moet gaan zonder enige geest of wat dan ook. En het blijft toch zo het belangrijkste dat we weer willen hebben. Je hebt je ouders nog nodig, vrienden, familie nog nodig en dan ons als gemeente ook bewust gewoon op de staan. Niet dat we aan de lot voorlaten, maar ons kamers samen voortgang te gaan en dan groeien in geloof. Groeien naar de grootheid van ons hier heilige verschijning, volkomen harmonie voor onszelf. Dus we gaan het gelukkig wensen voor de geestelijke dag toegewenst. Jullie vrienden. Namens de kerk wil ik ook graag een geschenk voorhandig. Zullen gebruiken. Het is ook iets wat we stimuleren en inspireren te gaan. Deze schriften zou jij willen geven in je leven. En zo wil je ook met jullie samengaan met de woorden van God, die we gaan verspreiden. En daarom als dat boeken wil geven, dat toch jullie mag stimuleren bij de studie. Ik ben je van harte gelukkig geweest. Ik wil creëren. U wordt herinnerd dat u van harte welkom is om hier achter bevestiging te houden. En dan dit dan samen geluk bent, samen met Enrico en Jo. We zullen nou lid van de gemeente en we zullen ook daar in onze story daar vertellen wanneer we veel
3 balls left. Oh, dat was meer soos 'n lach. Dit was technisch. Next product, get ready. What can I say? Oh yeah. That's one. Next one. Get it. Next one. Get it. Man moet react. Die umpire staan aan die pad. Ag, shut up man. Umpire, kom cameraman. Ek het sê umpire view ook, ons kan replays kyk, pel. Not out. Hey nou. Wat leef daar? Pitch outside leg. Eens kyk hier na die veldwerkers aan die leg side. Wie staan nou met sy arms in die paal? Ja, ek het so gedink. En dan die offside. Eina. Kom ons kyk na die action replay. Wel heeft.
Nee, mensen niet met de mensen af. Kom maar, dat is de klas. Ach, nonsens. Nonsens. Joel, waar gaat dit? Hallo, Krina. Kom hier, ons gaan leer. Kom. Kom. Hallo Christelkie. Mag ik morgen filmpje? Nee. Je mag eerst als je getrouwd is. Oh, precies. Ach, het was toch zo leuk. Liever jij als ik. Nee, dat jij wel onderzoek. Alsjeblieft niet. Rocky. Die kant staan niet, hè? Die kant. Kijk maar in! Oh! Great filling by Sam Becky. Ingrid. Die drie keer. Mama. Is your birthday?
Dankie. Nou, die lapjes hier. Die lapjes hier gebleven, dus ik zet hem op. Mama. Hallo. Wat die lucht erbij, Karika? Wat is er bij? Nee, van was, van de weg. Maar waarom deel ik dat zo? Oh, met. Hij was het precies. Ik ben niet ver te laat. Ik heb veel mensen. Doe niet te veel voor. Oké, volgens. We zijn 3 keer uitgeweest. Laatste keer. Karika. Lekker fruitjes zo. Je gevast. Want er heb je dat? Kom net vanaf terug. Nou kom. Paniek! Kan ik gaan nemen? Nee. Ingrid zit er voor altijd aan om te posten in te Ma! Hallo. Zit gebeld. Heb je wanneer vanuit zitten bij Linda uit? Als eerste. Kan je dat eens even duiken? Je hebt niet te hard staan, je kan niet duiken, je kan gaten. Waar is het al, joh? Dit is een bullet.
Jy kon seker nie weet ja. Wat 'n baie weer hier. Jy speel dit al gehad. Ja. Twee liter staan daar. Oh, jy loop. Nog 'n keer. Thanks, Frankie. Afkom. Dankie, Frankie. Okay, jy weer kan dit doen. Next time. Ja. Heel weer bal. Harris. Ek wil net net bal. Kom bal. Hallo. Ek wil op bed. Oh, amper. Wat is nou? Dis aan kry. Ek dan kom uit. Ingrid. Ingrid. Kijk gou. Dankie, Larike. Hallo. Yeah! That's gone. Yeah! That's why I said you're out. He said this was do it flop. Ek sal op my hat trek. Dit is my Ag, ek sien maar die nagetrek voor by die middel. Ja. Okay, get the ball uit. Kom Frans. Ja, Daar die bal. Oom bal. Net even buiten de muis nie, want dan gaan jy nooit raak voor die pen. Die bal. Stop. Hè? Nee, ek nog een bal. Ek gaan nou bed. Is nie ek is nou jou Ingrid. Waar net? Kom maar, weer wat vinger man. Vinger het in my gestaan. Maar ek lief. As jy dan was nou. Okay, kom bal. I will see bal. Oh yeah. Yeah, beauty. Yes, Ingrid. Ja, dat is yeah, hij bestaat. Come on. Ja, ik wil bal. Hij mag niet in de bal. Vader, schat, je moet niet slapen. Kom nou uit.
Benny. Harus. Live. Gewoon netjes onderhand. Laten we nog eerlijk droppen. Swing. Bravo. Dat maar een keer. Oh ja, Dikkie. Beetje laag daar, weg. Keeper staan op. En is buiten. Yes. Die was nou juist. Oké. Ja, Lurika. Ja, Lurika komt. Eindbal, sorry, Klappie. Nice crew. Lurika bij. Oké. Ja, papa. Oh ja, Pieter. Oh! Die staat op goed in. Allee. Weekend chocolate. Oh ja! Side. Lurika bij. Daar klopt. Feesters. Bal. Helemaal met liefhebste backpack. Oh, deze man. Dat is klaar weer. Ouch. Ach, moeilijk zo uilen. Het blijft zo uilen. Hallo, Tantijden. Mama. Praat met mij. Geef mij. Mama, een beetje inzoomen. Ach, man, ik zo uilen. Ja, uilen. Kijk, hij moet. Een beetje scoren of het was. Oh ja. Alle die vuil poet. Hey, buena. Ingrid. De Bobbejantje.